De ambtenaren van de gemeente Achtkarspelen in Boetenpost waren nieuw door de PvdA tracteren op gebak. De politieke partij die dat vanwege 1 mei, de internationale feestdag voor solidariteit en arbeidsrechten. We besteden altijd aandacht aan in je maaien, maar de gemeenteambtenaren had heel zwier. Er is ontzettend volle bad. Door aan de jaren van er is heel wat geïnvesteerd in de geerwerking en over die geerwerking politiek. Waar u man er helle, dat doet heel veel met de mensen emotioneel. Maar ik, mensen die voortgaan, weten dat het onrustig is. Mensen twakken zich het werkje maken, prutten invalkrachten. Ja, het is gewoon net heel fijn. En nou ja, financieel levert het ook een gigantische lestenpost op. Dus de financiën van de gemeente binnen al net goed, dan komt dit er ook in. Ja, dat is gewoon net fijn. De PvdA-delegatie bezocht net alleen het gemeentehuis, maar deelde het gebak ook uit aan de meiwerkers van de Boetendienst. Daar voelde versnapering goed in de smaak. Nou, ik vind het mooi dat we hier even binnen, dat je me eens even een hart onder de riem staken. Maar ja, we hebben minder tieren hier. Ja, vanwege alle ontwikkeling wat er gebeurt. Nou ja, dat reikt dus al een beetje. Dus, zo mooi dat naar. Maar goed, we maar wel wat verder, dus we gaan ervoor. Achteraf die het blikken dat de timing net ideaal was. Een soort Boetendienst meiwerkers wien op paard, of hien vrij vanwege de meivakantie. Het gros van het gebak bedaarde Sadwane in de koelkast. Nou ja, wie zei ik van, joh, wie kan proberen om in maaien een tongetje te krijgen, maar dat slag er juist net. Dus toen hebben we gezegd, nou het is wat het is. Het gaat dus natuurlijk om het gebaar en dat de mensen weten dat we achter ze staan en dat we er voor hun binnen. En het gaat dus net om hoeveel mensen dat we tegelijk sjorren. We letten de gebakjes hierachter en mensen weten dat we hun een hart onder de riem steken en daar gaat het om.